De intergouvernementele organisatie Pan American Health Organization, PAHO, is van onschatbare waarde voor de gezondheidszorg van ons land. Dit zei de minister van Volksgezondheid, Amar Ramadine, vanmorgen bij de viering van het 120-jarig bestaan van de organisatie. De PAHO, die een adviserende en ondersteunende rol naar de Surinaamse gezondheidsautoriteiten heeft, draagt al jaren bij aan het verbeteren van de gezondheidszorg in ons land. De bewindsman zegt dat lid zijn van de PAHO Suriname de mogelijkheid biedt tot het genieten van verschillende voorrechten. Iemand maar bijvoorbeeld de revolving fund voor vaccineren, dus voor vaccinaties. Dat wij het strategisch fund, strategic fund for development, dat is ook een fonds waar eigenlijk lidlanden deel van kunnen zijn. En doordat je gezamenlijk bijdraagt aan zo'n fonds als lidland, dat je ook goedkoper, effectiever en voordeliger een aantal zaken kan betrekken. We hebben maar 600.000 mensen in Suriname, dus u snapt dat wij op de internationale markt in de wereld bijna geen toegang hebben. Dus als je via organisaties, gezaghebbende organisaties als de PAHO, CARFA en anderen, dan kan je uiteraard veel meer toegang hebben tot de meest moderne technologie, de meest moderne ontwikkelingen op medicijnengebied, etc. Dus wij hebben een hele goede samenwerking met de PAHO. De PAHO is traditioneel altijd fysiek dicht bij het ministerie van Volksgezondheid, zoals u weet. En ook wordt er nauw samengewerkt tussen de PAHO en het kader van het ministerie van Volksgezondheid. PAHO-directeur Lilian Renew stelt dat door de samenwerking met het ministerie van Volksgezondheid ons land ook deel is van alle veranderingsprocessen die optreden in de gezondheidszorg. Het is de samenwerkende visie van de organisatie die voor deze veranderingen heeft gezorgd. The advancement the countries and the progress the countries have made in eliminating diseases in their respective countries. For example, measles, polio, and also the development of their health system and their services throughout the many years that PAHO has accompanied the countries in the region of the Americas. But I think most importantly is one of the principles of the organization, which is Pan-Americanism, which is working together, the countries working together, and I think that has been reinforced in the last 120 years. Renew en Ramadine stellen dat vanuit de zijde van de PAHO, als van Suriname, wordt gekeken naar verdere samenwerkingen.